Het liedste bewennen waardeiland Schiermonnikoog had een grote delegatie afvaardigen naar Den Haag. Verklaard door Skier Moensen en met een duidelijk doel. Iedereen heeft het gelezen, iedereen heeft het gehoord. Dat bij Schiermonnikoog straks naar gas wordt geboord. Maar dat kunnen wij toch echt niet accepteren. Dus we moeten met z'n allen protesteren. Ex-Skielge is goed voor Sint-Wurgen. Dit is zeker solidariteit. We moeten voorkomen dat er een gaswinning door gaat zetten op de Wadden. Dus wij staan hierin ook veiligant achter ons broertje Schiermonnikoog. En dat valt op. Nou, ik vind het heel nieuwsgierig en uniek dat Skielge en Schiermonnikoog hier te jaren steren om een protest en een loerlid te jaren aan de Tweede Kamer. Dat is denk ik een heel goed iets. Het debat speelt hem net alleen nog binnen aan, want de Tweede Kamerleden komen naar boeten. En er liek het winstboek te wijzen, want er is een meerderheid die het een en ander verbieden wil. Op dit moment is het nog steeds mogelijk om in een Natura 2000 gebied voor de kust van Schiermonnikoog naar gas te boren. Dat zal, als we dit amendement dadelijk in de Kamer aannemen, dat moet dan nog wel gebeuren. Als dat amendement is aangenomen, dan zal dat niet meer mogelijk zijn. En het zal ook niet meer mogelijk zijn om op de Waddeneilanden installaties te bouwen. Het zal ook niet meer mogelijk zijn om in een werelderfgoedgebied van UNESCO naar gas te boren. En de stiepe van de PvdA is hutnedig. Maar of het vaststel wat nou voorleidt het boren in het waard echt onmogelijk maakt, is nog maar de vraag. Zoals het er nou bij staat, dan is het op eilanden is het wel uitsluiten. Maar ik weet net dat het duidelijk zijn is. Ik vind van net dat er van buiten het gebied echt net bezocht wordt om onder het water en onder de eilanden boren te gaan. Orenwieke Tiertje stemt de Tweede Kamer over de nieuwe Minbouwwet en alle amendementen en moties.